Nou, hoop je dat ze duur is. Verstap je? Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Het is mooi waar, wij zullen even op een fiets op een struin. Saak had een mooie tekening maken van Bente, dus die brengen we even bij Del. En die wil graag naar de waterstruin in een verloop. Nou, dat is mooi tegen bieden, dus dat kan wel even. En nou ja, we zijn, als we nog 10 uur gaan, misschien nog even lospakken heen. Dus dat is de planning voor jou. Zaken zullen nog even om een jasje, want het is zonder jas toch wat te fris. Slaat het dat? Even kracht zetten. Nou, dan gaan we die kant op. Hoppatee. Op een fiets naar de verloop. Eerst even naar het waterstuintje. Eerst even naar Bente. Ja. En dan, maar de waterstuin is in de verloop. Ja. Ja. Lekker waarzaken. Die iemand hier weer in, hey. Goed zo, jongen. Kom maar aan de binnenkant. Hoi. Kunnen we ook de binnenkant of maar wat eten? Ja, dat is de binnenkant. Wist je welke hoes het is? Ja, nou gewoon. Ja, ik kijk. Push. Push vlant er even nog in. Ja. Push. Nou, hoop je dat ze duur is. Verstap je? Kijk, niet. Komt er alleen hoor? Ik zie niks. Ik zie niks. Dank je. Zij stiekem zit er iets dat er alleen aan komt. Ja. Bent? Ja. Zaken. Hallo, ik zeg al even Truutje. Nou, vonden ze het mooi, Zaken? Ja. Zien in de pyjama, hè? Jij moet de binnen. Ik denk dat vind ik skand om te vloggen, maar ze vond het heel mooi. En ze weer nog lekker in het chill, dat laat het merk wel een keer om. Wanneer gaan we een keer uitslepen, Zaken? Hey. Nee, ben ik nog. Ja, doe maar eens op de stoep. Nou, we gaan op naar de verlom, even naar de waterstuin. Slaagt het? Ja. Mooi. En we kunnen hem krijgen heel leuk een beetje remmen shirt. Oh ja. Tje. Ja. Tje, het is makkelijk hè, Leo. Ja, maar ik ben bang met de peel. Ja, maar zet je de peel op fietsen. Dat doet zeer. Boem is hoog, maar... Nou, we binnen daar. Zullen we even de fietsjes parkeren. En dan geven we lekker bordje, Nielda. Er is Zaken. Zaken is al lang en breed een bordje. Zie je dat Zaken machine? Wow! Wel leuk dat er 2 ijs kwam bij de Zaken, hè? Ik ga bij mij aan een keer tegelijk met die. Ik lees even wat met Hilda ervan. Wow, is dit? Woe! Papa! Hey! Oh, dit gaat zo mooi op. Go! Hey! Ik zei het ja. Zodat we net al snel gingen. Oh, machine. Whip, wap, whip, wap. Ja? Ga je dit gewoon helemaal naar de... Ik ben te zweer. Ik doe niks. Ik ken het is bij de groen. Nee, nou, als ik niks doe, dan lees ik op een groen. Zeg ik dat het dan? Nee. Ja. Hé, wacht, Jill, dat is een beetje te mal. Ik sta een keer langzaam, maar zaak. Dit is grappig. Ach, heen. Zittend fietsen, hé. Doe maar met de handjes. Fietsen, fietsen. Oeh, nou, die wil ik wel gaan. Jou op een rij. Wat bist u, Reet of Giel? Ik ben op nieuw. Dan ben ik Reet. En de oudste maar beginnen? Nee. De jongste tik? Ja. Dikke. Oké. Ik go van de middelste. Ik ben van de orenmiddelste.
dikke. Te dikke. Oh, deze witte. Ik weet hem welke ik dan had. Nee? Ah, nee! Jammer, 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 de bammer. Hier draaien. Oh nee, dat is heel goed. Dat is wel erg. Nee, hier net. Nee. Fjouwer op een rij. Ik ga gewoon. Laat deze van ik liever maar ik kom er. Hier, kijk zijn. Tegelijk. Wat is dit? Oh! Doe ik? 3, 2, 1, go! Woe! Hey, ik doe met mijn zaak even van. Hoe heet zo'n ding? Kabelbaan. Kabelbaan. Waar zou het snelste kennen? Draaien, klaar. Hier snel. Kijk maar, dit is sneller. Superleuk. Ik wil een kabelbaan dus. Ik gooi er weer vol. Hudden! Dit is cool. Wat hebben we hier van moois? Oh, je kan mooi zitten, hé. Dit is leuk. Oh, hoeska. Zo. Zitten? Stuk zitten? Kunnen we even chillen, hé? Ja, mooi chillhapje. Oh, dit is leuk. Nou, wij gaan op naar Pakenheim. Lekker op het fietsje. Sintje op een noos. Leuk hier nou, hè? Een beetje burger hier nou. Ja? Dus je nog correct in bij Pakenheim en dan kist er waren we naar huis. Ja? Naar Pakenheim dan? Ja, hè? Zo Pakenheim ik op het orgel spelen willen. Muziekmeidje. Het is wel leuk best, hè? Ik vind het ook zo leuk. Stekste haar uit. Vond ik wel jaks. Ja, goed zo, jongen. Top. Tja, hier nou al je hinders. Wist, jawel, met het witte hekje. Zie je hem al? Ja? Ja. Het witte hekje. Komt een auto achter, zo'n fiets met me en achter die, oké? Ik heb gewoon aan de rechterkant fietsen, blauw, er gebeurt er niks. Netjes, jongen. Tapper. Ja, die is wel heel wat reacties, hè? Nou goed, nee. Nou, dan is juist even achter u, komt direct verkeer op van achteren. Van voren. Nou, dan kun je staan die haar uitsteken en dan kun je door de dik. Dus juist nog één keer even achterom. Nou. Dan kun je de bocht om. Van me zit Paken in de kas. Ah, goeie hè? Paken zit in de kas. Echt weer? Hoi. Nou, goeiemorgen. Wij zijn even aan het fietsen, we zijn weer helemaal ons Paken. Ja, wat is dat hier nou? Je meneerke. Een jesmeerder. Dat is handig. Dan ga ik een beetje wettertje. Was het even Fabi de Veertje? Ken wel. De Vlamsterveert. Kunnen we nou net rijden zaken? Nou, ik even varen, bootje varen. Of op een subplank een keer, hè? Ben je wel meer aan het suppen pakken op zo'n planken staan? Ja, dacht ik al. Ja, dat is nou echt wel heerlijk water. Ja, dat kan stek maar. Ja, is die lekker warm? Lekker warm. Dus dat paken het koud en dat paken hier in de zaken. Hey. Ik ben
Ja, gewoon verhaardiging. Ja, een beetje omstruinen. Ja. Wij pakken het nog net heel veel. Wat hebben we daar op het einde pakken? Wat zit daarin? Daar zit al wat. Ja, er zit wel wat, maar dit zijn tomaten. Oh, tomatenplantjes. Mini tomaatjes. Van die hele liedjes. Ja. En wat is Dit is een hoes naar de topje en naar de dierwie. Nee, Dat is niks onnodig. Nee. nou, zie. Dat gaat makkelijk, dat gaat goed. Dat zijn Let op mijn steenschat. Maar stond me net al. Radieschjes. radisjes. Ja. Nou, hier komt hier een riapel. Dit steken ze het riapel in. Oh, lekker, lekker. Was er ook even bij? Dat zijn mooie plantjes, hè? Hier bij. Oh, hierbij, hé. Lekker. Dit is slaapland. Sla. Maar als je nog wat omheen komt, maar weer een paar weekjes weg en dan zal je grut. Ja. Ja. Dat zijn goedjes, maar ik ben hele snelle. Dit is weg. die en die? Doe ze het goed nog pakken? Jaren en zaken, ze hieten ze toch? Ja. Hoe heet de gele vogeltjes dan zaken? Dat wist toch, hoop ik wel. Eén. Nee, Dat ben jong. 4 jaar jong. Piepjes. haast goed. Wil je iets met een P? Ik ben Pakketjes. Goed zo, ik denk al, dat wisten we toch? Canaries. Oh, Canaries. Oh, ma'am. Oh, Canaries. En parkieten dan pakken? Ja, het pakken. Hè? Pak net weer. Oh, maar die... Oh, dit, Ga ik gewoon wel aan. maar die ben ik geel, toch? Ja, ik ben hier al. Alle kleuren. Oh, en dit ben Canaries. Dit ben Canaries. En die? Dat is een Canaries, dat is een mansje. Dit is een beetje oranjiger, hè? Ja. Beetje donkerder. Daar ben je bovenin. Jaren en zaken. Ja. Bij het ringje om mijn nekken. Mijn gele. Ach, prachtig. Wat is er wat liedsten, hè? Wat is dat hier nou? Orgel. Ik is nog steeds een orgel. Nou, ik reken niet goed. Ja. Van de eerste keer. Ja, ja. Orgel. Je zei Je doet het en je stikken heel nou. Helaas, pindakaas. Straks maar zo even. Paak, Samen even. Je zei van niks. Paak had hem nog uitsteken. Hij met eerst om. Dit is leuk. Oh, zo lijkt het zo mooi. Applaus! Hey! Wauw! Net aan de blonkjes. Net aan de blonkjes. Oh, applaus! Woe! Wauw! Het is net zo tof vast, Hilde. Applaus! Hey! Doe maar. Ja! Maar ik wat ha? Maar ik koffie ha? Nou, een glaasje water. Ik hou koffie genomen hoor. Maar een glaasje water gaat er wel in. Ga je weer op? Is lekker hier dan? Ja? Met mijn draaihol. Draaihol. Nou, van wie had ik maar in. Zo die het nog een 4 holen zo. 4 vol. Zeg maar, doe zo en dan een Nita. Oh, nou. Maar... Pas verdikken. Dit dan? Dan moet je eraf. 10 volle honden ik dan haar. Oh ja, dan krijg je dubbel. Ik kan wel even niet delen, jongens, hè? Ja. Oh, ik doe het wel helemaal. Pas mooi bij die shirt heel nou. Amsterdam Griet, dat is echt niet. Nee, shirt, nou, nee. Ham, bom. Ja, het is wel een handig paard, hè? Ja. Oh, ik heb niet alles handig. Hoe mij zit niet, hè? Lekker. Nou, goed. Dankjewel. Oh, meer doorheen. Ah, dus ik maar aan de bal in. Ik weet net, we weten maar net mee zoeken. Aan de hoed naar de bed. Met 61 hoe door. Nee. Lekker. Nog een keer pakken. Ja, doe jongen. No. Jassen nog. Zwaait.
Nou, we gaan weer op naar Broeksterwaard pakken. Ja. Dankjewel. Ja. Om het horen keer. Dat is een zwak. Zij ik doe je zaken? Wel pakken. Links. Goed uitzien. Ja. Kom maar bij. Doei doei. Kom jongen. Je wist. Nou jongens, we gaan skitteren in de dijk met de bandjes. We gaan lekker te fietsen west naar de waterstuin. En ook bij Paken Heiwest. Wat zijn we de zaken? Hoe is dit nou een leuke vlag? Abonneren. Zet een blauwtong kom heen. En via het net de chill app te downloaden voor op die tablet als telefoon. En de nieuwe chatvlag. Hoi. Hoi. Tegen disco hier heen.